Welkom bij de 4e uitzending van het tv-programma Regio Venlo Hoofdstad van de Smaak. Vandaag vanuit Grubbevorst, de aspergemarkt en ja, uiteraard Limburgs trots. Hier is van alles te eten, proeven, horen, zien. Wat uiteraard weer bewijst dat wij met recht Hoofdstad van de Smaak zijn dit jaar. Wij zijn mensen aan het vermaken en uit aan het leggen waar je meer met asperge kunt laten doen dan alleen traditioneel. Creatief met asperge. Bijvoorbeeld. En dat is? Wat wij bijvoorbeeld doen is laten zien dat je ze rauw kunt bakken. Je kunt daar kruiden bij doen. Je kunt daar van alles bij doen wat je wil. En het slot van het liedje is dat je dan een schaal gezondheid binnenkrijgt. Want asperges zijn heel gezond? Ernstig gezond. Want waar zit daar veel in? Ik weet eigenlijk heel weinig van asperges. Asperge, vol foliumzuur. Het zit vol met mineralen, het zit vol met ijzers. Er zit veel meer in dan dat wij denken. Traditioneel... Het stinkt wel. Nee, het ruikt. En die zwavel die je ruikt, geven aan jouw nieren een opdracht van plas maar beter uit. Dus je bent alle afvalstoffen ook nog beter kwijt ook nog. En dan ruik je dan, ja. Je eet echt geregeld asperges. Ja, regelmatig, ja. Dat klopt, ja. Dat is echt wat te zien. Het leek me verstandig dat we ook een tabletje voorschrijven. Want je ziet een van de grote veroorzakers van de stang binnen Grubbevorst van het eten van de asperges, ja. En deelnemers, jullie mogen starten. Wat zijn jullie aan het maken? Wij maken een tagliatelle van asperges met een sausje erbij. Een beetje naar de vis smaak. Het ruikt heerlijk. Gemaakt met een visfond. En als men graag wil, zou daar een gambaatje bij kunnen. Ik weet niet hoe ik dat nou een beetje netjes ga opeten hier. Daar was ik ook al benieuwd naar hoe je dat ging. Deze plant die wordt in april in de grond gezet in een sleufje van 20 centimeter. Dus voor een jaar terug is daar een zaadje in de grond gestopt en daar is die plant door ontstaan. Er zit al een klein asperge. Dit is het kleine aspergesjaal, ja. Dus. Komt er maar 1 asperge aan die plant? Nee, daar komen er veel meer. Er kunnen er wel 20, 25 uitkomen. Okay. In de loop der jaren. 1 jaar laten ze hem groeien. In de herfst gaat het groene loof er vanaf. Het loof is voor de reservevoedsel van de plant. Het jaar erop, dan in maart, april, worden die bedden opgemaakt. Dan gaat hij aan het groeien. En dan heb je dit. En dan zien we dit. En dan heb je hier het resultaat. En maar die mogen toch niet boven dat bed uitkomen? Die mogen officieel niet boven het bed uitkomen. Maar vandaar hebben we ook die folie eroverheen. Dus hij komt niet aan het zonlicht. Dus hij verkleurt niet zo gauw. Klaar? Ja. Zijn wel een beetje kort, of niet? Nee, ze zijn prima. Anders passen ze niet in de pan. Ah, je hebt een kleine pan. Ja. Wat denk je? En? Niet goed? Je bent echt kritisch. Ja, ik zie het. Streng hoor. Waar let u op? We letten op vormvaste stengels. Of de schil helemaal verwijderd is. Ik had het idee dat deze meneer wat meer asperges had als de rest. Het kan bijna niet anders. Ja, maar ik zit hier even te twijfelen wat gescheld is en wat niet gescheld is. Maar dat mag niet zo. Ik ben asperges aan het sorteren. Kijk eens, en dat is zo mooi werk. Is dat moeilijk? Nee, helemaal niet. Maar als je het eenmaal kent, verleer je het nooit meer. Nee, waar kijken we dan naar? Fantastisch. Nou, waar kijken we naar? Nou, we kijken de diktes. Dat is dubbele A en dit is enkele A. En dit is 3 grof. Normaal zit de hele band vol. En dan heb je met 2 man. Heel snel moet je zeggen. Snel. Moet je niet twijfelen, want waar hoort je bij, want dan ben je te laat. Je moet weten waar je ze neer moet leggen. Ik zit in het hele aspergeproces hier. Daar kun je ze sorteren. En hier kan ik ze kopen. Wat gaan jullie maken? Dat moeten we nog eens eventjes gaan opzoeken. Gewoon Oud-Holland? Oud-Holland, ja. Met ham en ei? Met ei en kaas, ja. Dat is de bedoeling. Lekker. Maar ik moet eventjes gaan bedenken hoe hoor. Want normaal gesproken schuiven we gewoon bij mama aan. Dus je bent heel wat van plan vandaag. Zo is het. Smakelijk. En jij bent van het Maashotel in Broekhuizen. Ja. En jullie zijn sinds kort ook kidsproof. Ja, we hebben de sticker gekregen, dus we zijn kidsproof. Maar waarom is het belangrijk dat kinderen gezond eten? Ja, ik denk dat het gewoon belangrijk is dat kinderen vooral weten waar het vanaf komt en dat ze bewust zijn met wat ze eten.
Hey, paprika's komen hier voorbij. Ja. Heb je die ook in het menu zitten? Ja, daar hebben we mooie groentefrietjes van gemaakt voor de kinderen. Dus dat ze toch groente krijgen. Maar ja, het is de vorm van een frietje. Je moet het een beetje leuk aanbieden. Ja, absoluut, absoluut. Ik denk dat elk restaurant kidsproof zou moeten zijn. Dus als ze dat willen, dan kunnen ze ons gewoon eventjes e-mailen. En dan gaan wij zorgen gaan we kijken of ze ook echt kidsproof zijn. Dan hebben we dadelijk een hele smaakvolle regio. Komt helemaal goed. Dankjewel. Zo, dat ziet er echt heel erg lekker uit allemaal hier, mevrouw. Wat heeft u allemaal? Allemaal zelfgemaakte producten, dus van zaadje tot plantje tot in het potje zeg ik altijd. Dus ik doe alles zelf kweken qua plantjes, allemaal apart, ook vergeten groenten vooral. Daar maak ik weer producten van, in de vorm van jams, chutneys, zoet, zuur. Het moet je hobby zijn, het moet je passie zijn en daar probeer ik waar te maken. Wij maken allemaal jams en chutneys, boerenadvocaat, boerenjongens. Eigenlijk alle oude lekkere dingen van het boerenerf. En uit de streek? Uit de streek. Dit is uit Gijsteren. Uit Gijsteren, nou lekker. Ik zie walnoten, appelwalnoten, jam. Ja, appelwalnoot is een jam, lekker stevig, lekker pittig. Nou, heel bijzonder ook. Ja, maar Gijsteren heeft ook heel veel lekkere dingen te bieden. Dus ook lekkere appelbomen en walnootjes. Is dat typisch Gijsters? Nou, niet typisch natuurlijk, maar we hebben natuurlijk een prachtige omgeving met veel fruitbomen en bos erbij. Dus ja, dan heb je er allemaal lekkers te bieden. Een tijdje geleden waren wij bij Kom in de Kas, bij jullie in de kas. En toen hing er nog helemaal niks aan de bomen. Ik zie hier nou in één keer prachtige kersen staan. Ja, dit is het resultaat. Dus fantastisch. We hebben goed ons best gedaan. Er zijn ook veel mensen hier geweest die bij Kom in de Kas zijn geweest. En de bloesem zagen. En dit zijn de kersen. En dit jaar zijn ze echt heerlijk. En het zien er lekker uit. Een van de pijlers van de hoofdstad van de smaak is ook zorg. Ja, en ik zit hier nu naast iemand die daar meer over kan vertellen. Want jullie hebben een mooi project opgepakt. Ja, klopt. En de dag van de verpleging gaan we de verpleegkundigen een cadeautje aanbieden of een activiteit. Dit jaar helemaal in het teken van de hoofdstad van de smaak. Smaak vindt iedereen leuk? Smaak vindt iedereen leuk. Maar wat ook nog belangrijk is, dat de gezondheidszorg staat voor gezond eten en gezond gedrag. We hebben toen gekozen om producten uit de streek te vragen, wat zou kunnen. En we zijn uitgekomen op een spelbroodje, wat hier in de regio gemaakt werd. Met paling, met boerenham en boerenkaas uit de regio. Dus eigenlijk alle medewerkers een heel lekker smaakvol regio van de smaakbroodje. Ja, zo zou je het kunnen zeggen, ja. Lekker pittig, vind ik hem. Pittig, ja, hij is goed van smaak. Erg lekker. Het bouillon is getrokken van de schillen van asperge met ui. Oké, Geen zout, dat proef je. geen peper, niks toegevoegd. Wij produceren heel veel. Van asperges tot en met blauwe bessen en aardbeien en noem maar op. En de paprika's en de tomaten. Dus eigenlijk het hele ontbijt, lunch, we maken hier alles. Je zou hier niet hoeven te verhongeren als ze bij ons een dijk eromheen zouden leggen. Maar dan is het ook goed om dat anderen te laten zien. Promotie te maken, mensen uit te nodigen om te laten zien hoe gastvrij wij hier met z'n allen in de regio zijn. Dus wat dat betreft, perfecte voortzetting van de Floriade. Een half zacht eitje, smakelijk. Alsjeblieft. Ja, er zijn verschillende soorten hardheid, hè? Ja. En dit is half hard. Maar wij maken ook stampotjes van met bijvoorbeeld venkel. Stampotje vind ik ook heel creatief. Ja, dus asperge met venkel en knolselderij. En dan doen we daar een klein aardappeltje bij. En dan heb je een waanzinnig lekkere puree. Ernstig gezond. En daar maak je bijvoorbeeld asperge, hoe noemen wij het ook alweer? Asperge sliertjes ervan, asperge spaghetti. Tagliatelle. Tagliatelle. We hebben ze net kunnen zien hoe het eigenlijk zou moeten en hoe het gebeurt. Er zijn eindtafel extra. Kom erbij staan en laat zien wat ze en hoe ze hebben. Nou, maar ik ben daar eigenlijk helemaal niet goed in. Hè. Dus ik durf me eigenlijk niet tussen de pro's te begeven. Nou, maar ik zou gewoon zeggen, alles moet een keer geleerd worden. Voor alles is de eerste keer. Deelnemers, we mogen beginnen. Maar stel best mee. Hupsakee! 3, niks meer gaan doen. 4 en deelnemers gemogen stoppen. Voor elke uitzending hebben wij een smaakmaker en deze week ben jij dat. Dus ja,
Wat een eer, of niet? Ja, fantastische titel. Hè? Als je die aangewezen krijgt, smaakmaker, dan ben je vereerd. Absoluut. En waarom ben je eigenlijk de smaakmaker dan? Nou, die titel krijg je. En ik denk, we proberen met zoveel mooie producten uit de regio ijs en andere dingen te maken. Dus dat zal de titel zijn. Jullie gebruiken ook echt alleen maar regionale producten in jullie ijs? Wat we kunnen halen uit de regio, want het groeit natuurlijk allemaal in Noord-Limburg. Of nou frambozen, blauwe bessen, aardbeien zijn. Proberen we allemaal uit de regio te halen. En we hebben natuurlijk de veiling zon achter ons liggen. Dus hoe makkelijk kunnen we het hebben? En dat proef ik terug in alle ijsjes die ik hier kom proeven? Ja, absoluut. De vruchtenijsjes, allemaal op waterbasis. Geen gluten, geen vetten en meer dan 55% vers fruit. Oké, ja, dat moet je proeven, dat kan niet anders. En ik hoorde laatst ook iets over paprika-ijs, dat hebben jullie ook? Ja, paprika-ijs hebben we in 2011 de smaak van Nederland mee gewonnen. Fantastisch ijsje, maar wel bedoeld voor een salade. Dus een andere toepassing voor de paprika, maar ook een andere toepassing voor het ijs. Oké, en een ijs in de salade, dat kan ik me niet helemaal wat bij voorstellen. Als je een heerlijke salade hebt met bijvoorbeeld geitenkaas en een heel klein bolletje paprikaijs erbij. Of je pakt een soepje en je legt dat droog, bolletje paprikaijs en dan pas een vocht erbij doen. Nou, dan krijg je een hele mooie smaakbeleving. Ja. Prachtig, dat is toch wel weer bewijskracht voor het feit dat we hier regio van de smaak zijn, vind ik, of niet? We zijn regio van de smaak en dat willen we ook blijven. En ik kan hier ook asperge-ijs proeven, begreep ik al? Asperge-ijs kun je ook proeven, ja. Dit mag je gratis proeven. Als er 1 of 2 of 3 mag allemaal niks uit, proeven maar. Kom proeven. Ja, lekker. Ik proef echt alsof ik een asperge bied. Heerlijk. Smaakt goed. Dit is de smaakagenda met deze week de Asperge fietsvierdaagse die al bezig is in het Maasduinengebied. 40 of 60 kilometer afgewisseld met culinaire pauzes. De start is in Arsen tot en met 31 mei. Tijdens de champignondagen in Museum De Locht in Melderslo aandacht voor teelt en verwerking van champignons. Maar ook die van andere eetbare paddenstoelen. En ook zelf champignons plukken voor kinderen en natuurlijk proeven. Tot en met 31 mei dagelijks vanaf 11 uur. Onder de naam Slagersfestival vindt u op 2 juni een regionaal foodfestival in het centrum van Venlo. Tientallen standhouders zullen deze dag hun kunsten vertonen en zichzelf presenteren aan de bezoekers. En er zijn diverse picknickzones ingericht. Zondag 2 juni vanaf 11 uur. Niens Horeca en het Aspergegilde Peel en Maas organiseren op dinsdag 4 juni een aspergeontbijt. U kunt deze dag 's ochtends vroeg bij de aspergeteler met uitzicht op een aspergeveld een aspergeontbijt nuttigen. Het begint om 7 uur 's morgens. Op vrijdag 14 juni organiseert de Lions Club Helden de Lions Dinner Show. Dit jaar met het thema Tasting Elements. Een avondvullend programma met een 4-gangen diner en muzikale omlijsting. De opbrengsten zijn voor een goed doel. Vrijdag 14 juni om 7 uur 's avonds. En tot slot Lekker Venlo van vrijdag 21 tot en met zondag 23 juni. Het Venlose Julianapark is dan omgetoverd tot culinaire proeftuin. Koks, producenten en leveranciers van fine food en wine presenteren zichzelf met hun verrassende producten. Wij werken daar met 10 restaurants. 5 restaurants uit Venlo, 1 uit Well, 1 uit Venray, 2 uit Remont en 1 uit Panheel. En zijn dat dan van die hele chique gerechten? Of, Nou, het zijn onze streekproducten op een hele mooie manier gepresenteerd door deze restaurants. Centraal in het programma staan de prestaties van Limburgse topchefs, onder begeleiding van muziek en theater. Voor meer informatie kijk op regiovandesmaak.nl. Dat steken, dat is echt een vak, hè? Ja, kun je dat voordoen, hoe dat werkt? Dan moet ik hem ook nog meteen goed eruit halen natuurlijk. Ja, want dat natuurlijk. Dat was al een gaatje natuurlijk, dat zag ik al. Ja, dat had ik gisteren al gemerkt. En de asperge is ook belangrijk, die moet ook een maat hebben. Dit is het kistje, hij moet zo recht in dat kistje komen. En hij moet afgesneden worden op 22 centimeter, want dat is een veiling. Vroeger deden we het anders? Vroeger deden we dat anders. Toen zagen we dat kopje uit de grond komen en dan gingen we aan dabben met die vingers. En dan deden we dat zo. Maar op vandaag, doordat de tijd is kostbaar, het kost allemaal veel geld, doen ze dat allemaal zo. Dan noemen ze dat blindsteken. Wij mochten dat vroeger zeker niet, want hier kan ook weer een andere langskomen en die raak je dan. Ja, die maak je kapot. Die maak je kapot, ja. In de jaren 50 hebben we zwavel ingebracht bij de planten van de asperge. Om hem lekker te laten smaken. Dat zit erin. Oh, dat hebben wij gewoon gedaan? Ja, dat noemen ze dan een contaminant. Het hoort er niet in, maar het zit erin.
Oké. Kijk, dat heb ik dan even allemaal opgestoken over die asperges. Maar u was er heel creatief mee, zei u, hè? Ja, nou is net het pannetje leeg, maar wij maken hier geroerbakken met ananas of met mango of met paprika of met boontjes, met aardappel, met Spaanse peper. Laten we hem bakken. Wij zijn gek van koken. Het allerbelangrijkste ingrediënt was straks ook weer in die grote pan. Dat is de liefde voor het product. Dat gaat er eerst in? Dat gaat er eerst in. 120 kilo liefde. En dan is eigenlijk koken een fluitje van een cent. En de asperges zijn ook heel goed voor de lijn? Jawel, want je gaat daar meer van plassen. En als je dan de botersaus weglaat? Botersaus altijd weglaten. Gewoon in pure olie. Er hoeft ook geen vlees bij. Maar traditioneel is hij onwijs lekker. Maar probeer hem eens in plaats van met die botersausje, probeer eens met een klein beetje salie en olie erbij te doen. Ongekend lekker. Dat is wederom een bevestiging dat wij hier toch echt de hoofdstad van de smaak zijn. Ja, ik vind ook, we moeten dat niet meer afgeven. We moeten dat gewoon hier houden en zeggen, het was leuk dat die anderen het ook geprobeerd hebben. Maar het blijft nou voor het in Noord-Limburg. Precies, daar ben ik het helemaal mee eens. Smakelijk nog. Dankjewel. Beautiful day, oh baby, any day that you're gone away. It's a beautiful day. Na een hele dag vol van proeven, eten, drinken, allerlei ingewikkelde aspergebedden, sorteren, weet ik echt veel meer van de asperges. Het was een hartstikke leuke dag, super mooi weer. Volgende keer maken wij onze uitzending bij Lekker Venlo en dan zijn jullie ook allemaal weer van harte welkom om daarbij aanwezig te zijn. En dan gaan we kijken welke culinaire hoogstandjes onze regio daar weer te bieden heeft. Graag tot de volgende keer. Ik hoop dat ze beter kan presenteren als Schelle. Nou, dan bedoel ik het dan maar mee.